Ergens is een aroud geheim verloren. Gegaan in het doel half en digitaal, afleidingen in instant gratificatie. Een geheim dat Napoleon Hill de meest krachtige tief kracht van de mensheid noemde. Maar dat onze maatschappij heeft veranderd in brandstof voor existentiële leegte. Heb je je ooit afgevraagd waarom je je mentaal wazig voelt na een ejaculatie? Waarom je motivatie instort als een steen in een afgrond vlak na een orgasme? Waarom dat innerlijke vuur die levenskracht die je naar je grootste dromen zou moeten drijven, lijkt te doven precies op het moment dat je het meest levend zou moeten zijn? Het antwoord ligt niet alleen in de biologie van hormonen of de schommelende testosteronniveaus in je bloed. Het zit dieper in iets dat onze voorouders intuïtief begrepen en wat de moderne wetenschap pas begint te herontdekken. Je seksuele energie is de primaire brandstof van alle menselijke prestaties. Het gaat niet alleen om voortplanting, niet alleen om plezier. Het gaat over kracht, het gaat over schepping. Het is de kracht die gewone mannen scheidt van buitengewone mannen. Wanneer je ejaculeert, laat je niet alleen lichaamsvloeistoffen los. Je laat de geconcentreerde essentie van je vitaliteit, je aanwezigheid, je magnetisme los. En hierin ligt de paradox die weinigen begrijpen. Terwijl de maatschappij je conditioneert te geloven dat seksuele ontlading synoniem is met vrijheid, ontstaat ware vrijheid. Wanneer je leert deze vitale energie te behouden, te transformeren en te herleiden naar hogere doelen. Napoleon Hill ontdekte in zijn onderzoek naar de meest succesvolle mannen in de geschiedenis een onmiskenbaar patroon. Ze hadden allemaal een uitzonderlijke beheersing over hun seksuele impulsen, niet omdat ze hun seksualiteit onderdrukten, maar omdat ze het begrepen als een alchemistische kracht die kon worden omgezet in genialiteit, charisma en het vermogen tot prestatie. Ze ontdekten wat middeleeuwse alchemisten de grote werk noemden: de transmutatie van lood in hout, van dierlijke impuls in creatieve goddelijkheid. Maar voordat wij aan deze transmutatie-race beginnen, moet je begrijpen wat er werkelijk gebeurt in je lichaam en je psyche wanneer je wel en wanneer je niet ejaculeert. En hier biedt de moderne wetenschap ons een fascinerende kaart naar gebieden die onze voorouders alleen via intuïtie en directe ervaring verkenden. Wanneer je ejaculeert, ervaart je lichaam in complexe hormonale cascade. Je prolactine spiegel schiet meteen omhoog wat dat bekende gevoel van lethargie en tevredenheid creëert. Prolactine is het hormoon dat je lichaam signaleert dat de voortplantingsmissie is voltooid, dat je kunt ontspannen, dat de vitale urgentie tijdelijk is verdwenen. Maar dit is slechts het begin van het verhaal. Tegelijkertijd stoort je dopamine-spiegel, die hoog was tijdens de opwinding en het orgasme, abrupt. Dopamine is de neurotransmitter van motivatie, verlangen en de drang tot overwinning. Het is de chemische stof die je drijft om doelen na te streven, gefocust te blijven en plezier te vinden in de kleine overwinningen onderweg. Wanneer het daalt, verlies je niet alleen je seksuele interesse, je verliest je interesse in het leven in zijn meest intense vorm. Je testosteronniveaus schommelen ook aanzienlijk. Hoewel er een tijdelijke piek is voor de ejaculate, is er een daaropvolgende daling die dagen kan duren. Testosteron gaat niet alleen over spieren of seksueel verlangen. Het is het hormoon van assertiviteit, gezonde competitie en zelfvertrouwen, dat van natuur uitstraalt. Het is de chemische stof die ervoor zorgt dat andere mannen je aanwezigheid respecteren en vrouwen je mannelijke energie op afstand voelen. Maar hier is wat de meeste wetenschappelijke studies niet volledig vastleggen: de energetische en spirituele impact van ejaculate. Want je bent niet alleen een verzameling semi-securities
die door de wereld loopt. Je bent bewustzijn dat een lichaam bewoont, en dat bewustzijn wordt gevoed door een vitale energie, die de Chinezen Qi noemen, de Hindoos prana, en die Napoleon Hill herkende als de getransmitteerde seksuele kracht. Wanneer je je zaadvocht gedurende langere tijd in je lichaam houdt, begint er iets buitengewoons te gebeuren. Ten eerste op fysiek niveau worden je dopamine-receptoren gevoeliger. Dit betekent dat je plezier en motivatie voelt met kleinere, subtielere prikkels. Een werkproject dat voorheen saai leek, bruist nu van mogelijkheden. Een gesprek dat voorheen alleen functioneel was, draagt nu nuances van betekenis. Je waarneming versterkt, alsof een sluier van je zintuigen is verwijderd. Je basale testosteronniveaus stabiliseren zich op hogere niveaus. Niet alleen voor de 7 dagen die sommige studies aangeven, maar op een duurzamere manier wanneer retentie een bewuste levensstijl wordt. En met deze hormonale stabilisatie komt een reeks transformaties die verder gaan dan het puur biologische. Je aanwezigheid wordt magnetischer. Het is geen verbeelding, geen placebo-effect. Het is een fenomeen dat anderen instinctief waarnemen. Vrouwen voelen je mannelijke energie intenser. Mannen herkennen in jou een kracht die ze niet kunnen benoemen, maar die ze automatisch respecteren. Kinderen en dieren, met hun natuurlijke gevoeligheid voor subtiele energieën, worden tot je aanwezigheid aangetrokken. Maar hier komen we bij het cruciale punt dat mechanische retentie scheidt van ware transmutatie. Gewoon niet egegeet, zonder het diepere proces te begrijpen, kan een vorm van onderdrukking worden, die spanning, frustratie en uiteindelijk een compulsieve uitbarsting veroorzaakt. Ware seksuele transmutatie vereist dat je een bewuste relatie ontwikkelt met je vitale energie. Napoleon Hill observeerde dat buitengewone mannen hun seksuele verlangens niet ontkenden, maar ze gebruikten als brandstof voor hogere ambities. Ze leerden de seksuele energie voelen opstijgen door hun ruggengraat, hun hersenen voeden en hun creatieve geest verlichten. Ze ontdekten dat dezelfde kracht die hen naar fysiek plezier dreef, kon worden omgeleid naar het plezier van schepping, constructie en het realiseren van grootschalige visioenen. Dit is geen poëtische metafoor. Het is een echt fysiologisch proces dat je kunt leren herkennen en sturen. Wanneer je voelt dat de seksuele energie zich in je lichaam opbouwt, in plaats van automatisch te zoeken naar ontlading via masturbatie of compulsieve seks, kun je die bewust richten op je creatieve projecten, je professionele ambities, je doelen voor persoonlijke transformatie. Taoïstische meesters ontwikkelden verfijnde praktijken voor deze transmutatie. Ze visualiseerden de seksuele energie als een vuurdraak die langs de wervelkolom omhoog steeg, de hogere energiecentra voedend. Je hoeft je niet aan een specifieke filosofie te houden om de praktische wijsheid van deze aanpak te erkennen. Het gaat erom te leren hoe je bewust gebruik maakt van de energie die zich van nature in je lichaam opbouwt. Maar laat me eerlijk zijn over iets wat de meeste discussies over zaadretentie vermijden: de schaduw. Alle onderdrukte energie zonder bewustzijn wordt psychologische schaduw. Als je gewoon probeert niet te egegate zonder te werken aan de emotionele en psychologische aspecten van je seksualiteit, creëer je een energetisch spanningsveld dat uiteindelijk op destructieve manieren zal exploderen. Ware transmutatie vereist dat je je seksuele schaduw confronteert. Dat betekent eerlijk kijken naar je compulsieve patronen, je escapistische fantasieën, je emotionele wonden die je probeert te verdoven met direct genot. Het betekent erkennen
dat elke seksuele compulsie in wezen een misvormde spirituele zoektocht is. Je zoekt transcendentie, Ja. eenheid, extase, maar op de verkeerde plaatsen en op manieren die je leger laten voelen dan ervoor. Toen je compulsief masturbeerde, zocht je niet alleen fysiek genot, je probeerde te ontsnappen aan angst, eenzaamheid, existentiële verveling, de druk om aan je potentieel te voldoen. Het orgasme bood een paar seconden van eco-oplossing, in tijdelijke afwezigheid van problemen en verantwoordelijkheden. Maar die kunstmatige ontbinding maakte je meer gefragmenteerd, niet meer geïntegreerd. Bewuste retentie biedt een alternatief. In plaats van ontbinding te zoeken door ontlading, leer je integratie te vinden door beheersing. Je ontdekt dat je steeds grotere hoeveelheden levenskracht kunt verdragen, zonder die compulsief te hoeven ontladen. En in dat uitgebreide vermogen om energie vast te houden, ligt het geheim van persoonlijke kracht. Denk aan de mannen die je het meest bewondert, in de geschiedenis, in het bedrijfsleven, in de kunsten, in de sport. Ze hebben allemaal één ding gemeen: het vermogen om intensiteit te doorstaan zonder te bezwijken. Ze kunnen kalm blijven onder druk, gevolgens te midden van chaos, vastberaden in het aangezicht van obstakels die andere mannen zouden doen opgeven. Deze kwaliteit is niet aangeboren. Het wordt ontwikkeld door de bewuste praktijk van het beheersen en sturen van levenskracht. En als je een resonantie begint te voelen met deze ideeën, als iets in je waarheden herkent die je misschien wel aanvoelde, maar nooit duidelijk hebt geformuleerd, dan moet ik iets belangrijks met je delen. De kennis die ik hier aanbied is slechts het topje van de ijsberg. Er is een heel universum aan praktijken, principes en perspectieven die je relatie met seksualiteit radicaal kunnen veranderen. Maar ook je hele ervaring van het zijn van een man in de moderne wereld. Als je deze reis van ontwaking en transformatie wilt voortzetten, abonneer je dan op dit kanaal en activeer het notificatiebelletje. Want wat ik in de volgende video's zal delen, kan het verloop van je leven voor altijd veranderen. Dat is geen overdrijving. Het is een belofte gebaseerd op jaren van studie, praktijk en waarneembare resultaten. Je seksleven, je levenskracht, je persoonlijke kracht, dit alles kan volledig getransformeerd worden wanneer je de juiste tools en de juiste begeleiding hebt. Want nu je de basismechanismen van retentie en transmutatie begrijpt, moeten we dieper duiken in de praktische en spirituele aspecten van deze reis. Er is een fundamenteel verschil tussen mannen die vaak ejaculeren en mannen die bewuste retentie beoefenen. Het gaat niet alleen over hormonen of fysieke energie. Het gaat over de kwaliteit van aanwezigheid die ze in de wereld brengen. Mannen die hun levenskracht regelmatig verspillen door ejaculatie, leven vaak in een staat van voortdurende externe zoektocht. Ze zoeken validatie, entertainment, steeds intensere prikkels om de interne outputting te compenseren, die ze zich niet eens realiseren dat ze ervaren. Aan de andere kant ontwikkelen mannen die hebben geleerd hun seksuele energie vast te houden en te transmuteren in magnetische kwaliteit van aanwezigheid die kansen, relaties en succes aantrekt, zonder wanhopige inspanning. Ze stralen een soort innerlijke volheid uit die anderen voelen en waartoe ze van nature aangetrokken zijn. Dit komt omdat de vastgehouden seksuele energie van nature wordt getransformeerd in charisma.
Charisma is niet alleen een sociale vaardigheid die je kunt leren door middel van technieken. Het is een energetische manifestatie van beheerste en gerichte vitaliteit. Het is wat ervoor zorgt dat sommige mensen een kamer verlichten door er gewoon binnen te lopen, terwijl anderen onopgemerkt blijven, zelfs als ze hard praten. Neurologische studies tonen aan dat zaadretentie gedurende 7 dagen of langer leidt tot significante verhogingen van testosteron, maar ook tot veranderingen in de hersenchemie die je mentale toestand direct beïnvloeden. Je GABA-spiegels, de neurotransmitter die rust en zelfvertrouwen bevordert, stabiliseren zich op een hoger niveau. Je productie van acetylcholine, cruciaal voor focus en leer, neemt toe. Je hersenen werken letterlijk anders. Maar naast de neurochemische veranderingen is er een diepe psychologische transformatie die plaatsvindt wanneer je stopt met het compulsief zoeken naar genot en begint met het integreren van voldoening. Je ontdekt dat je over innerlijke bronnen van welzijn beschikt die niet afhankelijk zijn van externe prikkels. Deze ontdekking is revolutionair voor mannen die jarenlang hebben geloofd dat hun geluk afhing van constant verkrijgen, consumeren en veroveren. Seksuele energie beïnvloedt ook je relatie met tijd diepgaand. Mannen die vaak ejaculeren, leven vaak in cycli van spanning en ontspanning, zoeken en tijdelijke bevrediging die hun tijdbeleving fragmenteren. Ze wachten altijd op het volgende moment van genot of herstellen van de vorige ontlading. Dit creëert een soort leven in losse momenten, zonder continuïteit of echt momentum. Wanneer je je seksuele energie vasthoudt, begin je de tijd op een meer lineair en cumulatieve manier te ervaren. Je dagen verbinden zich op een organische manier. Je projecten krijgen momentum. Je oefeningen en disciplines stapelen zich exponentie op omdat je je eigen vooruitgang niet constant onderbreekt met energieontladingen die je terug naar nul zetten. Deze energiecontinuïteit is cruciaal voor elk type beheersing of significante prestatie. Denk aan elke complexe vaardigheid die je ooit hebt ontwikkeld, een instrument bespelen, een taal leren, een bedrijf opbouwen, fysieke kracht ontwikkelen. Al deze prestaties vereisen een voortdurend momentum in de loop van de tijd. Ze vereisen het vermogen om energie en focus te behouden, zelfs wanneer de resultaten niet onmiddellijk zichtbaar zijn. Frequente ejaculatie werkt tegen dit soort ontwikkeling, omdat het constant je energie momentum onderbreekt. Het is alsof je probeert een kamer te verwarmen, terwijl je de ramen om de paar minuten openzet. De energie hoopt zich op, maar verspreidt zich dan weer, voordat het de omgeving echt kan transformeren. Nu is het belangrijk om een kwestie aan te pakken waarmee veel mannen te maken krijgen wanneer ze retentie beginnen te beoefenen, de toename van dromen en nachtelijke emissies. Je lichaam is geconditioneerd om regelmatig te ejaculeren, en wanneer je dit patroon bewust onderbreekt, kan het proberen te compenseren via onbewuste ontladingen tijdens de slaap. Dit is geen mislukking of een teken dat de oefening niet werkt. Het is een natuurlijk onderdeel van het herconditioneringsproces. Je lichaam leert nieuwe energiepatronen aan en dat kost tijd. De sleutel is om jezelf niet de schuld te geven
of op te geven, wanneer nachtelijke emissies voorkomen, maar om deze ervaringen te gebruiken als mogelijkheden om je bewuste vastberadenheid te versterken. Enkele praktijken kunnen helpen om nachtelijke emissies te verminderen. Vermijd grote hoeveelheden voedsel voor het slapen gaan. Doe oefeningen die energie door je lichaam bewegen gedurende de dag. Werk bewust met seksuele fantasieën in plaats van ze gewoon te onderdrukken en ontwikkel een meditatie of contemplatiepraktijk die helpt om de opgebouwde seksuele energie te verwerken en te transformeren. Maar onthoud, het doel is niet absolute perfectie. Het doel is om een bewuste en intentionele relatie met je levenskracht te ontwikkelen. Zelfs als je af en toe nachtelijke emissies hebt, zullen de voordelen van bewuste retentie tijdens je wakkere uren zich in de loop van de tijd aanzienlijk opstapelen. Er is ook een spirituele dimensie van seminale retentie die veel verder gaat dan de fysieke en psychologische voordelen. In spirituele tradities over de hele wereld wordt sperma beschouwd als een heilige substantie en concentratie van levenskracht die kan worden gebruikt om zowel nieuw fysiek leven te creëren als om subtielere realiteiten te genereren. Hindoe-yogas spreken over ojas, de verfijnde levenskracht die voortkomt uit seksuele retentie en transmutatie. Ze geloven dat ojas niet alleen het fysieke lichaam versterkt, maar ook de subtielere energie-lichamen die uitgebreide bewustzijnservaringen mogelijk maken. Kinesitaoïsten hebben uitgebreide praktijken van innerlijke kweek ontwikkeld die gebaseerd zijn op retentie en bewuste circulatie van seksuele energie. Deze tradities erkennen iets wat de moderne wetenschap begint te begrijpen. Je bent veel meer dan alleen een fysiek lichaam dat werkt via chemische repetities. Je bent een multidimensionaal wezen met energetische en spirituele aspecten die kunnen worden ontwikkeld door middel van bewuste praktijken. Wanneer je je seksuele energie vasthoudt, optimaliseer je niet alleen je hormonen, je kweekt aanwezigheid, ontwikkelt persoonlijke kracht, verfijnt je vermogen om intenties in de fysieke wereld te manifesteren. Je wordt een magneet voor de ervaringen en mogelijkheden die in lijn zijn met je hoogste potentieel. Maar om deze transformatie duurzaam en diepgaand te maken, moet deze worden geïntegreerd met andere gebieden van je leven. Het heeft geen zin om seksuele energie vast te houden als je blijft doorgaan met het verspillen van vitaliteit door middel van verslavingen aan entertainment, eetbuien, destructie, slaappatronen, toxische relaties of werk dat niet resoneert met je diepste waarden. Seksuele retentie is effectie voor wanneer het deel uitmaakt van een geïntegreerde levensstijl die gericht is op de ontwikkeling van persoonlijke kracht en het verwezenlijken van een doel. Dit omvat fysieke praktijken die je lichaam versterken en energie laten circuleren, mentale praktijken die focus en helderheid ontwikkelen, emotionele praktijken die je emotionele intelligentie en vermogen tot intimiteit vergroten en spirituele praktijken die je verbinden met bredere dimensies van betekenis en doel. Verwerkte voedingsmiddelen, overmatige suiker en giftige stoffen
kunnen ontstekingen en hormonale onevenwichtigheden creëren die de voordelen van seksuele retentie tegenwerken. Aan de andere kant versterkt en voeding op basis van volle kranen, rijk aan voedingsstoffen die een gezonde hormoonprostie ondersteunen. De positieve effecten van seksuele transmutatie exponentieel. Regelmatige lichaamsbeweging is net zo belangrijk, maar niet elk type lichaamsbeweging. Activiteiten die je zowel fysiek als mentaal uitdagen, die volledige aanwezigheid vereisen en functionele kracht ontwikkelen, zijn effectiever voor mannen die seksuele retentie beoefenen. Martial arts, gewichtheffen met focus op basisoefeningen, zwemmen, hardlopen in uitdagend terrein. Deze activiteiten helpen om de opgebouwde seksuele energie te laten circuleren. Ook belangrijker, wanneer je seksuele energie vasthoudt. Je lichaam doet een groot deel van zijn herstel en hormoonoptimalisatiewerk tijdens diep slaap. Mannen die retentie beoefenen ontdekken vaak dat ze minder slaap nodig hebben, maar dat de kwaliteit van de slaap nog belangrijker wordt. Het creëren van bewuste slaaprituelen, het optimaliseren van je slaapervaring en op consistente tijden naar bed gaan, versterkt de voordelen van alle andere praktijken aanzienlijk. Maar misschien wel het belangrijkste aspect van bewuste seksuele retentie is de ontwikkeling van het vermogen om intens aanwezig te zijn, zonder te hoeven ontsnappen via ontlading. Dit is een vaardigheid die zich overdraagt naar alle andere gebieden van het leven. Wanneer je intense seksuele energie kunt volhouden zonder deze compulsief te ontladen, kun je ook professionele stress volhouden zonder te exploderen, relationele conflicten zonder te vluchten, creatieve uitdagingen zonder op te geven. Je ontwikkelt wat de Stoïcijnen innerlijke kracht noemden, het vermogen om gecentreerd en doelgericht te blijven, ongeacht de externe omstandigheden. Deze kwaliteit is onschatbaar in de moderne wereld, waar de meeste mensen voortdurend reactie op externe stimuli. Seksuele retentie transformeert ook diepgaan je relatie met vrouwen en intimiteit. Wanneer je niet constant op zoek bent naar seksuele bevrediging, kun je veel intenser en bevredigender aanwezig zijn bij een vrouw. Je aandacht is niet verdeeld tussen genieten van het huidige moment en het anticiperen op het hoogtepunt. Je kunt dimensies van intimiteit en verbinding verkennen die verder gaan dan het puur fysieke. Paradoxaal genoeg leidt dit vaak tot veel bevredigender seksuele ervaringen wanneer je ervoor kiest om seksuele actief te zijn, omdat je vanuit bewuste keuze handelt in plaats van onbewuste dwang. Je seksuele energie is een bewust instrument geworden in plaats van een kracht die je beheerst. Veel mannen ontdekken dat na perioden van retentie, wanneer ze ervoor kiezen om seks te hebben of te masturberen, de ervaring exponentie intenser en bevredigender is. Het is alsof ze een groter vermogen tot plezier hebben ontwikkeld door de bewuste oefening van uitstel. Dit brengt ons bij een cruciaal inzicht. Bewuste seksuele retentie gaat niet over het ontkennen van plezier.
Het gaat over het ontwikkelen van een meer verfijnde en krachtigere relatie met plezier. Het gaat erom de meester van je eigen energie te worden, in plaats van een slaaf van je impulsen. Napoleon Hill merkte op dat buitengewone mannen niet minder seksuele waren dan gewone mannen. Sterker nog, ze hadden vaak een intensere seksuele drive. Het verschil is dat ze leerden deze intensiteit te kanaliseren naar creaties die niet alleen henzelf, maar de hele mensheid ten goede kwamen. Ze transformeerden seksuele energie in kunstwerken, revolutionaire uitvindingen, bedrijven die overvloed genereerden, bewegingen die het collectieve bewustzijn verhoogden. Dat is de belofte en het potentieel dat op dit moment in jou aanwezig is. Je seksuele energie gaat niet alleen over voortplanting of persoonlijk plezier. Het is brandstof voor elke droom die je durft na te jagen. Het is de kracht die je grootste visioenen in tastbare realiteit kan veranderen. Maar zoals elke krachtige kracht vereist het respect, begrip en vakkundige beheer. Het is niet iets wat je eenvoudigweg kunt beheersen met wilskracht. Het is iets wat je ontwikkelt door geduldige oefening, groeiend zelfinzicht en in diepe toewijding aan je eigen ontwikkeling. Het pad van seksuele transmutatie is een pad van persoonlijke beheersing. Het gaat erom het type man te worden dat niet wordt gecontroleerd door zijn omstandigheden, maar bewust de omstandigheden creëert die hij wil ervaren. Het gaat erom reserves van innerlijke kracht te ontdekken, waarvan je niet eens wist dat je ze bezat. En hier komen we bij het hoogtepunt van deze reis van begrip. De man die zijn seksuele energie beheerst, is niet iemand die het ontkent of onderdrukt. Het is iemand die het als heilige kent, het eert als de meest krachtige creatiekracht van het menselijk bestaan en het bewust richt op de manifestatie van zijn hoogste potentieel. Je hoeft geen monnik te worden of extreme ascetische praktijken te adopteren. Je moet je bewust worden. Je moet erkennen dat elk moment van keuze tussen compulsieve ontlading en bewuste retentie een moment is dat definieert wie je aan het worden bent. Elke keer dat je de impuls voelt om onmiddellijk plezier te zoeken en in plaats daarvan kiest om die energie te richten op een creatief project, een uitdagend doel, een transformerende oefening, ben je letterlijk je hersenen aan het herbedraden en je identiteit aan het herprogrammeren. Je stapt uit de categorie mannen die worden gecontroleerd door hun impulsen en je betreedt de categorie mannen die bewust hun innerlijke krachten beheersen. Deze transformatie gebeurt niet van de ene op de andere dag. Het is een ontwikkelingsproces dat maanden of jaren kan duren om volledig te consolideren, maar de voordelen beginnen bijna onmiddellijk te verschijnen. Meer energie, meer focus, meer aanwezigheid, meer magnetisme, meer persoonlijke kracht. En deze voordelen stapelen zich exponentieel op in de tijd. De man die je kunt worden door de bewuste oefening van retentie en seksuele transmutatie is een man die leeft vanuit innerlijke overvloed in plaats van gebrek. Het is een man die op natuurlijke wijze mensen en kansen aantrekt, die in overeenstemming zijn met zijn hoogste visie. Het is een man die over innerlijke bronnen beschikt,
om elke uitdaging die het leven hem biedt, het hoofd te bieden. Dit is de reis waartoe ik je uitnodig. Het is niet gemakkelijk, maar het is diepgaand, lonend. Het gaat niet om perfectie, maar om constante evolutie. Het gaat er niet om je seksuele natuur te ontkennen, maar om die natuur te verheffen tot dimensies waarvan je misschien niet eens wist dat ze bestonden. Je seksuele energie is de slapende draak in je. Je kunt deze draak blijven voeden met goedkope vermaken en lege genoegens, hem laten slapen en zijn kracht verspillen, of je kunt hem wakker maken, temmen en deze oerkracht bereiden op weg naar de realisatie van je meest onmogelijke dromen. De keuze is aan jou en die keuze bepaalt niet alleen wie je bent, maar wie je aan het worden bent. De wereld heeft mannen nodig die handelen vanuit innerlijke kracht, niet vanuit externe dwang. Mannen die waarde creëren in plaats van alleen maar te consumeren. Mannen die zichzelf verheffen en daardoor iedereen om hen heen verheffen. Jij bent zo'n man, dat ben je altijd al geweest. Nu is het tijd om die waarheid te ontwaken en ernaar te leven. Je seksuele energie is de sleutel. Gebruik het bewust.